Het is 5:30 ochtends en de reden dat we hier zijn heeft alles te maken met de zon die nu opkomt. We zijn hier namelijk voor de Lightyear One. Het begon allemaal met de Stella, een zonneauto in 2013 waarmee studenten van de TU Eindhoven de Solar Challenge in Australië wonnen. En toen dachten ze, kunnen we hier ook niet gewoon een personenwagen van maken? In 2016 registreerden ze het bedrijf Lightyear en vandaag hebben ze het eerste prototype van de Lightyear One. En wij gaan het nu bekijken. Het unieke aan het ontwerp van de Lightyear One zijn de geïntegreerde zonnecellen. Lightyear noemt het dan ook bewust een zonneauto en stelt dat je op veel momenten, zoals in de zomer, wekenlang niet hoeft te laden. Op een zomerse dag zouden de zonnecellen energie voor 50 tot 70 kilometer kunnen produceren. Op basis van 20.000 kilometer per jaar zou je slechts 25 keer hoeven te laden en in de zomer bijna 7 weken achter elkaar niet. In vergelijking met andere elektrische auto's en zelfs het aantal tankbeurten met een benzinewagen is dat een significant verschil. Of dat in de praktijk klopt, kunnen we nog niet controleren, maar het klinkt optimistisch. Want hoe zit het bijvoorbeeld als je de auto niet in de volle zon kunt parkeren? Ja, wat we gedaan hebben voor degene die het graag op willen zoeken, het heet Distributed Maximum Powerpoint Tracking. En wat we eigenlijk doen is alle celletjes staan in serie. Normaal gesproken bepaalt dan het celletje wat het minste zonlicht vangt, wat dus door de kromming of door schaduw kan komen. Die bepaalt de stroom door de hele keten en die limiteert dus de cellen die wel meer zonlicht krijgen. En wat we doen is we voegen eigenlijk aan elk groepje cellen een extra converter toe. En die neemt eigenlijk het vermogen van de groepjes die meer zon vangen en die stuurt dat terug naar de groepjes die iets minder zon vangen, waardoor netto alle groepjes evenveel leveren. Tijdens de presentatie van de Lightyear One horen we helaas weinig technische details. Veel cijfers zijn nog niet definitief. Zo zit er naar verluid een 60 kWh accu in de One, waarmee je in de zomer 725 km zou kunnen rijden volgens de WLTP-norm en in de winter 400. Dat klinkt te mooi om waar te zijn. We denken dat er nog wel minstens 20% vanaf moet. De range is vermoedelijk grotendeels te danken aan de aerodynamica met een CW-waarde onder de 0,20 en een laag gewicht. Maar wat het gewicht exact wordt, willen de makers nog niet zeggen. De presentatie draait dan ook vooral om de onthulling van het ontwerp van de auto. Het is nog wel een prototype, dus we mogen er niet in zitten, laat staan mee rijden. Ja, wat natuurlijk heel apart is, is het ontwerp van die hele auto. En dat zie je vooral aan de achterkant. Want kijk, geen raam. Alles is één gigantisch groot zonnepaneel. Althans, zonnecellen die over de hele bovenkant verdeeld zijn, inclusief de motorkap. Heeft als consequentie natuurlijk dat je geen achterraam hebt. Dus ze zijn ook niet half doorlatend. Je kunt er echt niet doorheen kijken. In plaats daarvan wordt er een camera gebruikt waarmee je dus achteruit kijkt. Doordat het in de praktijk werkt, dat hebben we niet kunnen testen. Voor de rest vallen de wielkappen achter natuurlijk heel erg op. Die hebben we wel vaker gezien bij auto's, ook bij elektrische auto's. De EV1, begin jaren 90. En dat komt natuurlijk ook weer die luchtweerstand ten goede. Nou, dat zie je ook weer aan de voorkant, heel strak. Geen grote grill, maar een kleine luchtinlaat aan de onderkant voor de koeling van de accu en misschien ook de remschijven. Een vooral heel strak druppelvormig ontwerp van de auto, want alles voor de minste luchtweerstand. Het is verfrissend dat een start-up als Lightyear met andere ogen naar auto's kijkt. De One is innovatief als het gaat om het aerodynamische ontwerp en de geïntegreerde zonnepanelen, waarmee ze beloven dat je minder vaak hoeft te laden en verder kunt rijden dan momenteel gangbaar is. Of de auto dat ook echt in de praktijk waarmaakt, zullen we moeten afwachten. En of je hem ook echt mooi vindt, is een kwestie van smaak. Hij doet ons in ieder geval denken aan de Citroën CX en qua profiel aan experimentele auto's uit de jaren 60. De Lightyear One komt uiterlijk 2021 op de markt, maar het is allesbehalve een gemiddelde gezinswagen. Met een prijs van bijna 1,5 ton is hij slechts voor een zeer beperkt publiek interessant. Andere elektrische auto's zijn goedkoper, sneller en waarschijnlijk ook praktischer. De zonnepanelen zijn interessant, maar het is efficiënter en goedkoper om ze op het dak van je huis te plaatsen. Wij hopen dus vooral de innovaties ooit in een volgend goedkoper model terug te vinden. De Lightyear 2.